Afonso Alves beëindigt zijn voetbalcarrière. Dat heeft er vanmorgen bekend maken. Alves was toen vliegende week in Friesland. Hij trainde mee en joeg gewoon graag waarom te komen bij SC Heerenveen. De Braziliaan speelde van 2006 tot 2008 voor de club. Hij scoorde in een wedstrijd in Heracles Almelo 100 keer. Dat is nog altijd een record in de Eredivisie. Omroep Friesland zal de berichtjouwing over het Prater Willyhuis in Moenijn net rectificeren. Dat wie eerst door de zwaarginstelling. Omroep Friesland maakt vliegende week een melding van misstanden in het huis. Het Prater Willyhuis spreekt via zijn advocaat van een lastercampagne van Omroep Friesland. Maar haatredacteur Bakker wies die beschuldiging van de hand. Nevens hem is er zwaarvoudig werken. Oud-voorzitter Jan van der Meij van de Koninklijke PC in Frencher is stoorn. Van der Meij was in 1983 lid van de commissie, waarna hij in 1993 voorzitter werd. In 2007 lag hij zijn functie del vanwege ziekte. Hij werd opvolger door Minne Dijkstra. Jan van der Meij werd toen als een goed ambassadeur van de keersport. Hij is 70 jaar geworden. Het bedrijfscentrum De Fabriek in Ljouwert wordt vreed officieel openen. Het gebouw van de sociale werkverzending is volgens opknapt voor zo'n 30 bedrijven die ten onderdak hebben. In de fabriek zitten onder andere een kapsalon, een film- en fotografiestudio, een bedrijf dat skateboards maakt en het Rode Kruis. Juni is nog droeg, letter Rijnwetter, het wordt 13 graden en de zuideerste wind is matig ontkräftig. Morgen eerst nog wat Rijn, letter buien, mogelijk met tonger, het wordt 18 graden. De zuideerste wind is matig en vrij krachtig.